is de appelbeem, toch? Ja, klopt. Met name. En waar moet die staan? Nou, die mag daar wel zetten. Oh, hier. Kijk, Oké. mooi nice met kwander. Dan komt er heel naar kleer. Die kennen al in de groen, de appelbeem. Die zetten we nou even in de grond. Hé, een hele tekening. Ja, ik heb even een schets maken. Van de binnentuin. Wat er ongeveer in komt. In een grote tuin ga je even een lied schets maken. Ga je even een indruk hoe het spul eruit komt te zien. Wat is handig? Waar zet je heeg spul en leeg spul en hoe doe je dat met de zinnen? Nou, het hele spul altijd op de achterkant. Hè? Dan Ja? had het lege spul er geen last van in het kaart. Hè? Want een plant moet wel zinnen hebben. Ja. Dat hoeft net de volle zinnen, maar wel een nagel achter in ieder geval. Dus het hele spul moet altijd achteraan. Ja? Dus dat hebben we hier ook. Zonnewortel, dat is een soort zinnenblom. Een aardpeerachtige. Die zetten we helemaal achterom, die wordt wel 3 meter heel. Nou, zwierenmeis, courgettes in kleuren, witte, geel, waardbientjes, rode krobben, de Friese rassen, dus ik wil nieuwsgierig. Tuinbien, alle soorten kool, oranje blomkool wil een keer beziekje. Oranje blomkool. Dat is er echt. Palmkool, mergkool, alle oude rassen. Nou, kroeren, eetbare blom is altijd wel aardig. Wat aardbeien, radiscus. Nou, jerappels en persie, truffeljerappel kan we ook erin hebben. En te sjerten, de stamslaboom, ik in kleuren, persen en gewone groene. Stokbien, verschillende soorten, persen en gele. Toen is altijd een verrassing, hè? Dus kijk het leven. Soms dan haal je wat in de holle en dan komt het weer heel oors. Alles wat er uittekenen heeft, dat kan hier gewoon groeien. Maar dat kan meestal thuis, ik zou wel. Ja, dat kan in het lits. Doe kerst wat in een pot waar of in een bakje. In principe beziek je het, maar zet altijd maar bij elkaar. Maak het net zo vol uit. Daar kan je heel moeilijk over doen, maar dat maken we maar net aan. Het plezier is het allerbelangrijkste. Ja. En lukt er een keer iets net, Vind het ik niks. heeft het niks. Nee. Dit is worteldoek. Ja? Dit ligt water en lucht terug. Dus de bodem die verzoert het in net. Het water kan eruit en, Ja. en de lucht kan erin. En als dit vult met goede tuinaarde, kan je makkelijk een mini-tuintje in maken. Doe je er maar een rietje snijsla in. Maar hoe groot wordt zo'n krop sla dan? Of Ja, hoeveel als je kist erin kwijt? snijsla, dat is gewoon een rietje en dat snijst af. Dat wil geen krappen. Dus Oké. daar is net zo vol room nodig. En dan krijg je dan een mooie salade maken. En als die een paar bakjes van haast, haast een mooi tuintje. Kan ik radieschen zien? Ja, Of, radisjes kan makkelijk. wat kan net? Nou, wortels, hè, dat is bakje te licht voor. Hè. Maar verder kan eigenlijk alles erin. Als de wortels maar net te groot worden, dan past het er wel in. Ja. Maar als je dan net zo'n bakje hebt, dan kun je gewoon... Dan kun je als het ware gewoon een blompot nemen of een speciecupje. Ja? Als er maar gatjes onderin zetten en het water eruit kan. Dan kan je dat ik wel broeken. Maar je hoeft nou nog niet te dwalen. Het is nu nog net weer bijna maar januari. Het is nog vierst debatteerd. Je moet nog even geduld hebben. Tja, hier heb ik dus al tomatenplanten. Ja, dat kan makkelijk. Een mooi beschut hoekje en dan kan je er wel tomaten in zetten. Altijd maar gatjes onderin zetten. Het water er maar uit kan. Ja. Zie je, nou de pot staat meer aan, daar kan je een gat graven, een scherpe diep. Ja. Ja. Daar komt dan de appelbeer, maar die kun je nou al... Is dat net mooi... Een skeppendip. Is dat net mooi froost lastig? Nou, dat het vriest, dan mag het net warm, maar het is nog mooi hier en waar. Ja, maar er komt nog wel froost. Dat weet ik niet. Misschien ik wel net. Komt vast nog wel kjeld, toch? Ja, maar goed, dat kent wel hoor. Ja? Ja, als goed in de natuur ga je mes in. Ja, dat is gelijk hoor. Maar ja, je moet het nou plant zien. Wie me vaak vierstende benauwd. De natuur dat redt hem vaak beter dan de mens zelf. Dus Zo? ja, dat is heel mooi. Een beetje breder nog dan. Ietsje breder. Ah, dit kan net elke keer in zijn tuin hebben, een fruitbeem. Of wordt deze net Nou, grut? dit is een lijfvorm. Hè? Die bloedt op dit formaat. Maar kijk hoe het me snoeist, maar heger wordt hij net. Dus dit kan poelgeschikt in een liet stuntje. We hoeven geen aardgas te boren meer aan, hè? Het begint je dan wat te beven. Nou, zullen we het samen de eerste doen? Na 6 te zijn hoeft niks Ik zal de spul pot onderin. er of- even omheen bij halen. Tja, zie je worden. Er zitten hele mooie wortels om. Nou, die 6 zijn God. Ja. En dan vult het God weer aan. Nou, en dan doet hij het. €100? Nee, deze die zitten allemaal fjouwe tientjes in, dat dacht ik. En heb je daar dan dit hier ik liek appels van? Nou, er kan wat aankomen. Het zijn jonge BM'kes. Misschien slaan ze dit hier ook wel oer. Licht even onderdrukken. Leuk lezen hek, hè? Ja, dit is blitz. Dan is zo'n mooi roze overaltje erbij. Dan, Lekker appels wil ik. Of... maar dit weer de parabeam. Nee.
Dus, Wat zou je altijd dan? ja, dat is geheim. Nou, je komt pro fruit aan. Dit is een prachtig plakje, een bakje koffie en een lekkere gezonde salade straks. Daar mag ik nog een schroef gezien. Het hakje moet Dus. dus ik niet omvallen. Nee, maar dit is een mooi delzet al. Ja, dit houden we met z'n allen even in. Je kan wij wel iets hier van Dat dacht ik zien. wel, dat is een ideaal plakje. Moest ik nou een schroef aan meer aan, dan was het Oh ja. een beetje naar beneden eerst. Nou, dan gaat het direct door die orenplanken heen. Oh ja, dat is het doel uiteindelijk. Hè? Ja, dat gaat er. Haast. Jemig. Ik hou het hak wel in beet, maar Oh shit. ja, die zit er naast. Nog maar een keer. Hoe krijg je het zo mooi? Weer €4. Hartstikke goed. Prachtig, Mooi, dit is zo doen we fantastisch. Vakvrouw. Nou, dit lijkt erop. Moet door een keer, hè? Hoi. Ja, die wel. Maar wat er in deze beïnvloed is, ik weet er niet van.